In 1962 ontstier de FNP, de Friesk Nationale Partij. In 2011 kwam die partij voor het eerst te landen in het College van Deputaire Steden van Friesland. We gaan weer om naar april 2011. De Partij van de Arbeid krijgt het, maar het CDA en de FNP. De komende 4 jaar hier voor het zezen. Johannes Kramer van de FNP is de nijkomer in het nieuwe provinciebestuur. En daarmee levert de FNP voor het eerst in haar 50-jarig bestaan een deputaire. Ja, een wichtig punt dat de FNP toch wel binnenhellen heeft, dat is de Wiemoenenergie. Wiemoenenparken in Friesland. Mooi net een verrommeling komen op te volle plakken in Friesland. Het is de voortzetting van het oude akkoord. Daar hebben wij in de tijd, ik al ziet, maar net in het college, hebben wij daar wel stiepen onjoend, omdat wij doen in 2000 ik lang mooi onderhandelen hebben. Plattelandsbeleid heeft in jouw portefeuille. Ik heb een bier vervier, dat is loshellen van verkeer en vervier. Waarom die twee dingen? Omdat met name het plattelandsbeleid en het landelijke gebied binnen dingen die heel nauw verbonden binnen met de FNP tinken. Een libben platteland, libben een toekomst voor het dwarpen. Het is een college wat gepositioneerd is in het brede midden van de politieke arena. En het proces, als je er nu op terugkijkt, heeft zich eigenlijk gekenschetst door het uitoefenen van macht, maar ook door intolerantie en vooringenomenheid. Ik krijg alleen maar positieve reacties uit de eigen partij. De oren meest knikken, dus ik heb er alle vertrouwen. En zo gingen ze dus vol vaasje los. En eens zou je ze kennen, dit is het beeld van fjouwereer Johannes Kramer. Iepenbier vervier in het plattelandsbeleid. Wat wie jouw allereerste gedachte doet fjouwereer Lien bekend was dat de FNP is Johannes Kramer in het college van Friesland komen zoeken. Historisch moment. Zag ik dat gevoel van 62 oprichten en nu ben we eindelijk zover? Ja. Dat zit er wel wat achter, ja. Maar de partij had er toch net altijd net af. De partij weer altijd meer een ropperpartij. Ja. De roppers en de razers onder de zitlijnen altijd zien. Hè? Ja, Dat imago misschien heeft er jochten, maar aan de andere kant zijn die imago komt wel ergens bij. Ja. En mijn voorganger Jan van der Baan zei ik altijd, we moeten nooit in het college stappen, want dan verlenen we uw eigen hit. Identiteit, ja. Maar ik vind dat politiek de kunst van het mogelijk is en dat je er zit om wat te verhoren. En vandaar dat ik vind, en ik ben blij dat de RNP die stappen maken heeft in oude neer. Het weer voor ons een gevoel van dit hebben we verzinnen. We hebben sinds maar 18 jaar achter elkaar hebben constructief politiek hebben vierd. En nu is het onbaar om ik bestuurlijke verantwoordelijkheid te nemen. En als je in een coalitie zit, dan ben je dus volle meer rechten op om wat kleer te krijgen voor Friesland. En dan is het net erop maar vragen, maar dan is het onderhandelen. En dan wil het zeggen van, dit zijn de zaken die we willen. Stiert in het coalitieakkoord, daar ben we het alle over eens. En daarmee gaan we nog in C. En daar hebben we gewoon zin om. Joha, Fjouwerelien zijn... Ja. Ik neem de VVD net mee, ik neem de FNP mee. Ja. Had je er in je moment spijt van hoor? Nee, eerlijk zijn net. Waarom net? Nou, ik moest er even aan denken, want de VVD is er wel heel erg lelijk en soer om worden. Die hier ik erg op rekenen. Maar de FNP had in de vorm van Johannes Kramer een deputaire leveren. Ja, werd ik het uitstekend, maar vind ik het. Van een grutpad heeft dit college de zaken in controle. Stedelid van de FNP, Sybren Postumus. Het had wel veroorzaken dat de FNP zal linkerwij veroor is van een actiepartij in een bestuurderspartij. We praten erover met hem, met FNP-voorzitter Oeltje Hosper, deputaire Johannes Kramer en de collega's. Gemeenteraadslid Klaas Visser van Zuidwest-Friesland, campagneleider Aate Eijer en vanzelfs fractieleidster Annetje Toering van de FNP in de steden. Je wien een actiepartij. Je viert een acties in de dingen die je net wasken. En dat mis je nou eigenlijk een beetje. Dat ben je net meer. Nou, een actiepartij, wij waren van pad wel een actiepartij. Maar ik dacht dat wij zo'n 2003, weet ik het zeker, maar ik al eerder, dat wij volle meer op de toer zitten van constructief in de steden opereren en net maar van alles roppen.
FNP'ers wordt dat ook net verhoren. Maar als je in een college zit, heb je toch een andere verantwoording dan dat je zit. Maar of je draagt een mooie verantwoording voor een programma wat je mooi koers, in dit geval de strijdpartijen opstelt, dat word je beperkt voor de komende jaren te verwezenlijken. Mijn laatste actie, dat weer bij het Frieske Gewicht in de centrale as. Ja. En... Is ik net slagen? Nee. Ja, we rennen net meer met spandoeken. Ik nog wel eens. Oh. Ja. We zien... Nou, ergens voor misschien. Hè? We zijn net een zinpartij meer, we zijn ergens voor. Precies, dat is er dus voor. Ja, misschien wel. Want als je ergens zin bent, dan ben ik ergens voor. En dat uitdragen kennen, dat je voor bent en dat snel is. Ik denk dat je dan positief rol komt dan altijd een zesde van nee. Maar het signaleren is dat de partij er wel bij gedijt, hè? Dat je verloren binnen. Denk ik wel. En het mooie is dat het langzaam aangeeft. Dat het net in één klap van dat je een item had, dat je daar terug had met zweeftrein toen wel een beetje west. Maar als je het algemeen ziet, de FNP groeit orenlang stadig aan. Dus je krijgt steeds meer duidelijker bij hem. En ik denk dat sterk meer mensen krijgt die zich bij aan. Die zitten te veel bij de FNP. En ze mij praten willen en misschien ook mij besturen willen. Voor hen kon je vrij zitten. Het wordt een heel soort zaken bij al in een coalitieakkoord regelen. En dat is mooi, want dan hel je ook meer binnen. Zo is het gewoon. We hebben zelfs ook een analyse maken van wat hebben we nou bereikt de laatste 4 jaar. Dat willen de leden niet weten, dat willen uw kiezers weten zelfs. En daar doet ik blikken dat je gewoon echt een soort resultaten hel je. Dat werd dan altijd een sign. Ik van er bij verschillende punten werd in de tijd Jan bij een singles maar kwam en werd Els niet in hem uitlaken, maar die kon dat op een hele aardige manier brengen. En geleidelijk aan waren zulke soort punten toch ik wel oernam. En die ben op zich wel realiseerd. Ik had zitten ze boeten het college. Wij willen doen meer een one issue partij. Benaming ging het om het Friesk en benaming ging het om het Boheimdaling enzovoort hinnen. En nu zijn wij eigenlijk een partij, meer een middenpartij. Die net links en net rechts, zit maar wat links van het midden, die dus heel duidelijk dwaande is om volle breder te besturen over alles en nog wat. Ja, we ben je in Friesland wel slow. En ja, ik vind dat men vaak wat te laat reageert. Met mij was wat adequater. Maar dat verwacht we van de FNP. Ja, nee, zeker. Dat probeer ik wel meestal goed mee te krijgen. Maar ik vind, en als je dus mijn bijeenkomst en je hebt het alleen maar over FNP, dan ben ze dat ik. Maar dat is de mensen die vinden het vaak wel wat goed. En ik had dus merken bij die hele discussie over landsdelen. Ja, en ik hoe wie moet. Ja, maar en dat jij van mensen die ik dan goed ken. Oud collega's of ja, maar dat hebben we al lang verleden. Huh? Dus dat hebben ze al lang. In Den Haag hebben ze dat al lang kleermaken. Daar kunnen wij niks voor ontdaan. En ik ben van bedenken, dat vond ik wel mooi, dat Jan Ploeglijst eens een keer in een dijstelling in het Jouwte Kanders in. Dat is die houding. Hij zei, als wij die winter binnen hier net hebben willen, dan komen ze hier net. Staren gewoon komen we verder. En dat het gaat net altijd van de vlier op een zouder. Je moet er soms echt lange adem hebben, soms echt geduld hebben. Denk aan een wiemolen discussie. Maar ja, uiteindelijk bereik je wel wat je graag wil. Ben je wel eens in de oude fjouwerier 's nachts wekker worden, badend in het zwit, dat je dacht, wat zou de FNP ervan vinden? Nee, ik zou liegen. Maar eerlijk is eerlijk, dat heb ik net bij orenpartijen. Hand, de oude, in ieder geval 3 hier. Dus nee, dat is net de situatie die ik herken. Nee, maar de FNP zit bij hem in het college. Dat zit toch wel een orenrol? Ja, dat denk ik wel. Als je uit de oppositie wij komt en ze is nou in de coalitie en de levert een deputaire, dan denk ik dat het tinker even oors wordt. Dat als er een mooi gedel komt van een fractie bijvoorbeeld, dat is even wat meer in de keer weer een maidwan, stand, steen, mast, dan je bent op het chin. Dus ik vond wel, toen ik zelf nog stedenlid was, heb ik mooi FNP'ers in de stedenbankjes zitten, dat ze altijd heel constructief zijn. Ongeacht of ze nou in de oppositie of in de coalitie zitten. Als er wat weer, en dat weer net al te gek, het stond net al te heeks op hun denkbeelden, nou dan weer er altijd voor zaken te doen. Een college van deputaire steden kan het soms op heel wat zaken lang om. Dat is ingewerking. Maar het beeld wat de media jouwen is dan meer zo dat enkel de belutsen deputaire in beeld is en de rest is onzichtbaar.
De FNP bij Gleeks is onzichtbaar hoe het Friesk. Ja. Nou, dat minder zichtbaar is, dat is natuurlijk een nadeel. Want het is toch een protte van politiek. Van hoe vaak kom je van radio, televisie en in de kranten. Dat is al heel zo. Maar het gaat natuurlijk bij dit geheel gaat het dus wel om wat wil je bereiken in je programma. En het resultaat dat komt net van hier in de poren daar. Dus dat is geleidelijk. En dat maakt de meesten toch wel terug. Ik denk dat de FNP in de oude nog 50 jaar bereikt had, dat hele andere partijen ik volle meer FNP volgen ga. De FNP maakt daar nooit weer een stap verder. Want als we zitten wat we de laatste 6 jaar hier dienen hebben, dan winnen we niks meer. We maken even een stap verder. Net een sprong, maar het stapje voor stapje. En dat is dat volg vooral van de zorg. Want we zijn together is dat eigenlijk de FNP te stil was had in oude of jouw hier. Te stil weet ik net, maar wat te bedachtzaam misschien. Maar ja, datzelfde. Dat je wel wat meer op het trommelslijn. Van mijn gevoel wat meer op het trommelslijn worden. Ja. Dus dat is het nadeel van als het in een coalitie zit. Toen was het maal komen als het dwang. En dan is het heel gauw zo dat de deputaire daar voor onwiest is. Maar dat wil net zeggen, we hebben achter de schermen vooral, en in het stedencomité hebben we dus nogal wat waard om dat voor elkaar te krijgen. Ja, maar dat gaan wij net merken. Nee, dat gaat minder naar boeten. En dat is denk ik het nadeel als het in een coalitie zit. Als wij wat willen met elkaar, dan zullen we bestuurderspartij worden moeten. Steertelid Sibere Postumus, die gie een paar weken geleden ik naar Schotland, doet ze daar een referendum heen over de verzelfstandiging. Maar Friesland zelfstandig, dat is praten, dat was dus aanpraten, maar dat roept de FNP gewoon uit. Wij willen veel meer verantwoordelijk zijn voor wat er in Friesland bad en dan krijg ik het voeg. Meer eigen voeg, ja. Nee, maar je moet er dus heug in zetten om de helft te krijgen. Zo is het, ja. Dus je zet er heug in, dan houden we er wel mee op. Maar nee, maar ik reëel wijzen. Je mag er heug in zetten, maar wel reëel wijzen. Net zoals van onafhankelijk Friesland, ja, dan krijg je Nederland, daar vallen we onder en dan bloek ik bij je. Ja. Maar bepaalde dingen, daar wil we zelf mee toe zitten. Het is wel zo dat Friesland geen Schotland vanzelf is. Dus we zijn net vergelijkbaar. Maar een referendum zou een mogelijkheid wezen. Ja. Maar de FNP is net een partij meer dat mij spandoeken de strijd opgeeft en zei van we maken dit en we maken dat. We zijn een collegepartij worden. Van we nemen ons verantwoordelijkheid. Zowel op gemeentelijk niveau als op provinciaal niveau. Europa en Rage, dat toch een genoeg meesken. Ik bedoel, het is nooit in die zin een Roppers en Razen partij West. Maar het Sint-Wurdig, toch wat in Rieden en in ik zelfs op wethouders en deputaire niveau. Ja. Zichtbaar in het kastje. En ik hoor graag van de gedeputeerden hoe zij daar tegenaan. Nou ja, maar dan wat vrijer van Den Haag en wat meer voeg. Voorbeeld, Johannes Kramer zit verstrikt in de geworden. Dit is nou weer een mooi verhaal van hoe je landelijk komen we het aan overeenkomst, die hij ook dan, met elkaar, en dan stappen daar toch weer wat partijen uit. En deze deputaire heeft toen gezegd van dan wij het als Friesland. En zo zijn we toch aan een Fries akkoord komen. Dat wordt het lang, dat wordt het dus ik vies te lang. Want het is gewoon een heel groot probleem. Er moet wat doen gebeuren, dat weten we al leren. Friesland had een vestiging in Den Haag aan de ambassade. Dat alle dagen mensen binnen. Want die mensen die heugen een beetje van departementen in Den Haag. Die rennen daar op straat en die gaan een bakje koffie ergens. Maar die moet van een ljouwert, dan moet ze apart plannen in hun boeken. Maar ze moet gewoon Friesland met daar zitten. En dan moet ze nog een bijna binnen in kennen en aan de koffietafel even wat praten. Daar ken je het helden. Dat is Johannes wat dat betreft. Oké. Ja. Dat zie ik in de steden van bij de discussies van. Het is net een man dat je samen doorheen walsen, zeg maar zeggen. Het voortbestaan van de bestuurlijke eenheid Friesland, die staat dik onder druk. De politie zit naar grens, het Hof naar grens, de rechtbank naar grens, of het Hof naar Zwolle en naar Arnhem. En er worden dus steeds grotere chances die het elders, dus er wordt al op voorsorteerd, zonder dat wij er iets jaren ontwang kennen, omdat we er niks goed te zeggen hebben. En als ze dan niet een keer van die grote lompe organisaties binnen, dan weet men net hoe je dat weer verbeteren mag. Dan komt er uiteindelijk weer een reactie op dat het toch weer wat lietskaliger maakt. Nou, dat is nooit al ondergang. Iets van die wenningbouwvrienden, daar beschouwt iedereen hem toch zeker over. Ja. En ik heb de zwaargestellingen en ik. Dat maakt dus volle meer op regionaal niveau. En daar maak je wij als FNP wel een punt van.
Wel een punt, maar geen actie. Ja, nou ja, goed. Het staat al als actiepunt natuurlijk in het programma. Dat we zullen zeker in de komende tijd hebben we dat moeten gaan. Nee, maar als het half voortgaat, dan jij ik vet kronen. Dan jij ik net de FNP. Nou ja, goed. Wij hebben daar wel wat actie voor vierd. Maar goed, dat vet kronen die er meer in op mijn boeten kan. Nee, maar dat bedoel ik. Het is misschien te meer zichtbaar naar je leden. Je leden die zult er ook wel eens aan de bellen. Van lid je hem jaren. Ja, wij zijn op dit stuk gedwaan om een hele actieve groep die misschien die zou oproepen willen kennen, die echt maar een groep ergens heen maakt als er iets speelt. Je hebt net Andries Bakker al 46 jaar in. De FNP heeft het collegeprogramma Skreun van de Wiemoen en bleef daarbij. Dat is net nofelijk voor de lieu, ik net de FNP'ers in de Zuidwesthoeken die alles der in Islamar krijgen. Daar ben dit de beelden al van, maar dat let aan het je touring helemaal niet. Dat viel mij ik als kroonje wel, eerlijk zijn. dat zou ze kennen, maar zus hebben het net vanzelf. Ik bedoel, zij hebben daar in Ljouwert, zij daarmee deze beslissing nemen te maken. In Zuidwest-Friesland zitten we er even over in. En je begeert nou, DS heeft een besluit genomen. En het is nu een provinciale steden. En die met het eindbesluit met iedereen. Oké, hoe vier keer wij nou heen en gaan als Zuidwest-Friesland, dan alleen de FNP, maar ik ben blij hier in Zuidwest-Friesland dat alle partijen zeg maar hetzelfde denken, dezelfde richting denken. Dan moeten we nog zien dat wij de steden, dat we die nog omturnen kennen, dat we uiteindelijk toch oorswollen. Dat slaat het net. Nee. Dat wist net, maar het is. Je moet als je bij voorbaat erop van uitgaan van het slagernet, ja dan nee, dan ben je al verliezer. De hele discussie over de wiemolens, dat we ons bevast net slagen, dat we in de oppositie zitten hier. Het is dus logisch dat dus de Zuidwesthoeker, die heeft zich wat in het collegeprogramma. Ja, hij ze dus ben ze hier op sorteerd. En wilst je hem in het collegeprogramma staan hier? Van zodat het nou komt. Dus daar zit wat tussen. Ja, nou dat had ik te krijgen, maar het feit dat heb ik nog nooit inmiddels ik merken in die oorlog dat ik voorzitter ben. En ik heb dus 12 verkiezingen nou maken al van de werindeelingsgemeenten en de oren. En dat is dus dat er op het gemeentelijke beleid, in de gemeentelijke programma's, dat staan dus wel de basiszaken zat dus ik in het programma van de FNP staan. Maar daar is nogal wat ruimte, want dat is ik dat idee van onderop en meestal iemand dat ik in de minskip, in die litere minskip met mijn kwam uitmaatje, dat er was een verschil in wijze kennen. Dus die net helemaal instemmen met provinciaal beleid. Ja, en dat vind ik het mooie van uw partij, dat het altijd mogelijk is dat de oordelingen soms oors over een onderwerp denken kunnen als de stedenfractie doet. Wij zijn net een partij die van boven al de zaken onrekt naar onderen toe. Wij zijn van onderen op. Dat wil zeggen dat de oordelingen daar ik een vrij mandaat hebben. Dat was zeer. Dat zeer, ja. Dat je eigen partij daaraan mandelig is. Ja, maar ja, oké, dat is... Fikse rol inspelen. Ja, maar dat is... Maar nou ja, fikse rol, dat weet ik net. Ik bedoel, er is in het collegeakkoord, die doen wat doorpraten in de steden. En in DS. En ik bedoel, het is nou gewoon iets, maar van de binnen alternatieven. En wij hopen dat ze die alternatieven toch nog onderzoeken willen en goed beschermd willen. En dat die lijnopstelling los de Oorsledijk. Maar je kan net een omelet bakken zonder een ooi te brengen. En dat betekent dat je kiezen moet. En van die mensen in Zuidwest-Friesland krijgen we dat in, denk ik. Het basisplak van de FNP is het Home, dat is Café du Hoog in Wurm. Daar komen ze met alle leden bij elkaar. Maar daar zit ze nou haast elke week te vergaderen met de stedenfractie en de lui die ter om mij werkje. Maar het is wat oors als jet iets de wilde papiertjes van Jan B. Singelsma. De bestuurders van bestuurderspartij FNP die hadden laptops voor haar staan. Fayotiet, wie in de vroeger een gezellige actiepartij en nu is het meer formaliseerd. Nee, ik vind dat wij nog altijd als je op de ledengeerkomsten komt, daar heerst toch altijd wel een aardige sfeer. Daar wordt laken. Meestal hebben een beetje een familiegevoel daar altijd bij. En kinderkoor, leerlkoor, ik altijd goed ken. En er is altijd wel tijd en ruimte voor dialoog. En dat vind ik wel heel wichtig in een partij. Ik moet zeggen van datzelfde heb ik nog steeds het gevoel
dat ik zeg maar bij de FNP kom. Daar kom ik een heel beloren, komen erbij. Gelukkig wel. Ik jong vol. Formalisme is toch... Maar en nog steeds die gezelligheid, die is er. En die samenhorigheid met elkaar, die is er. Nou, oké, geen formalisme, maar wel verantwoordelijkheid. Zie je wethouders, een deputaire. Dat betekent dat je mij besturen in deze provincie. Ja. Dat jouw een verantwoordelijkheid, dat is altijd de zware lijst. Ja, nee, maar dat is verantwoordelijk, dat jouw de zware lijst. Maar oké, als wij die lijst net doen kennen, dat is zowel in de gemeente, we hebben het schrikken mee en dat in de dingen, dan en de stemmers, de kiezers, die zeggen van ja jongens, je hebt het dan net goed in en je kan beter maar weer om naar die actiepartij. Nou ja, dat zullen we door maar uitslag voor de verkiezingen. Wat ik naar Johannes Kramer wist wie en ik zei van wij zijn FNP, wij krijgen taalbeleid. Dat wil ik hebben. Ja. Dat had het net. Dat had het net zijn, nee. Maar ik ben net, de FNP is net een taalpartij. Ja. Ze zijn met 62 op. Nee, ze zijn met 62 net opgekomen. Ik ben opgerucht nadat Piet Kramer zei wat er in Indonesië gebeurde. En ik dacht van, dat moet hier gebeuren. Wij moeten meer voel over zijn eigen hebben. En de taal en cultuur is er een onderdeel van. Maar het is net alleen dat we FNP is een taalpartij. We zijn veel breder. FNP had hem altijd gekwalificeerd als een taalpartij. Ja, maar je moet het nog breder zijn. Dat misschien in dat verhoren lijst hier. De hoest net altijd om die werk heel goed te doen. Om het werk hoest net altijd niet nice te werken. Maar ja, oké, die in de portefeuille die leent zich er meer voor dan door. Nee, maar politiek is ik beeldvorming naar het nee, dat ben ik maar de eerste. Johannes houdt hij wel bij de tijd wat het Friesland belangt. En dat vind ik persoonlijk dat wel heel fijn. Want ik denk dat we er wel, verhoed je maar dat Fries net zo'n heel Nederlands taaltje begint te worden. En zulke man als Kramer, die hadden die daar wel aardig bij de tijd. Want als we dat zo'n Nederlandse dialect in plak van een eigen taal. En persoonlijk vind ik dat, echt heel mooi. Je hebt natuurlijk altijd dingen in je programma te stemmen waar je net op tak komt. Maar bijvoorbeeld de .frl-extensie, dat is misschien net zo heel wichtig. Nee. Maar voor u is wel een heel mooi resultaat. Ja. Oké, maar dan neem ik dat. Als ik nou deputaire van de FNP worden wie in het college, hier zijn wat er gebeurt, ik wil Fries gaan. Want dat is uw verhaal. Ja. Nou, net alleen nog uw verhaal. Nee, ben ik een heel soort oren die draagt Fries geworden. FNP er maar begonnen. Ja. Dus dat is uw verhaal. Ja. Maar politiek is de kunst van het mogelijke en van lietse stapjes vooruit. En ze staan er een muziekje om het uw kant op te krijgen. Ja, staren gewoon, lietse stapjes, maar dus onzichtbaar. Ja, ik vind dat net onzichtbaar. Ik vind dat de FNP het loert duidelijk te herkennen is. Ik in deze coalitie en ik in de steertenseel. Wat je zegt aan alle moties van de fractie die het onaam worden, dan is dat substantieel. Maar ik denk dat die heel onzichtbaar is. Misschien ook wat geldt voor de hele provinciale politiek. Dat is weer. En ik jij niks hoor, dat je met hartstikke goed niet aan. Hij is in het college een heel soort dingen dwang kennen. Ja. Maar ik zou graag willen dat de kiezer dat ik weet. Ja, dat is natuurlijk de uitdaging om de komende tijd naar de verkiezingsstaat duidelijk te maken wat de FNP beschreven heeft. En daar ben ik met waanden. Dus dat verhaal dat komt, zal ik centraal naar voren brengen. In de zin dat wij dus wel verantwoordelijkheid dragen kennen. Dat wij een partij binnen die aan de ene kant een karakteristiek en eigen en misschien soms ook wel wat een radicaal doet heeft, maar toch besteed is om verantwoordelijkheid te dragen en vanuit dat perspectief waar ik dingen te verhoren. Ja, maar een deputaire, dat zie je een wethouder, je bent een bestuurderspartij. Ja, we zijn een partij die nou ook bestuurlijke verantwoordelijkheid draagt, ja. Je bent een bestuurderspartij, worden. Ja, maar dat is weer. Wij doen mooi. Wij zitten in het hart van de Friese politiek op onderskaat te plakken. En daar ben ik heel wies mooi. Maar dat is 30 een oren FNP worden. In die zin is de FNP nog wel steeds dezelfde orde FNP, maar zeg maar ideeën die net mainstream binnen, om maar eens in geef Nederlands te zeggen. Maar aan de andere kant ben we wel in staat om in de gemeente, maar met name in de provincie, duidelijk wordt die aan wat wij versteren en dat ik politiek mooi te bedrijven. En daarmee natuurlijk, als je compromissen sluit, dan verleen je altijd wat van je eigenheid. Dat is weer. Nou, ben je ook hikken dan in Friesland. Ja. Dus dan weet je zeker dat FNP altijd een Rob en Raas partij weer. Nou, ja, goed. Ik ben opgegroeid in Sint-Niek. Ja. En de FNP, een van de plakken werd de FNP... Mijn Postma. Mijn Postma, van de grond kwam. Dus mijn bracht er altijd wel fleur in. Ja, fleur, dat ken je zeggen. Ja. Maar het weer meer een actiepartij als een bestuurderspartij. Toen wel, ja. Ja, en ze willen nou een bestuurderspartij worden. Er zijn een protte FNP'ers die in college zitten. En ze hebben nou ik een deputaire, ja. Ja, werkt dat? Ja, we hebben nou een aantal partijen die aan het bestuur van de provincie deelgenomen hebben. Net alleen de Partij van de Arbeid en CDA, maar ook de VVD, volle vaker. De ChristenUnie een keer, nou de FNP ik een keer. En het werkt. Als je in het bestuur zit, dan moet je
misschien wat langer uitdenken voordat je wat zissen als je politicus bent van die partij. Aan de andere kant weet je dat je een portefeuille krijgen kan. Nou, dat het volgens mij de FNP de oude hier niet leert. Ja, maar het maakt hem dus eigenlijk niks uit wat voor partijen je erbij had. Het gaat om mensen. Ja. Het gaat om mensen. Het gaat om mensen. Het gaat dus net om een partij. Nee. Je mag Johannes Kramer kiezen. Vind je een groot voordeel, vond ik, ja. dat de FNP maar Johannes komen zoeken als deputaire. Zodat wij dus meer dan 50% van de stemmen hier, dan kunnen we het zelf bepalen. Maar dat kennen we dus net, dat kennen we voorlopig net. We kennen steeds wel de grootste partij worden. Maar we zullen dus de komende periode, ik nou weer mijn coalities hebben te krijgen hebben. En nou, in deze coalitie gaat dat vrij redelijk. Maar het zou voor mij onbespreekbaar wezen dat om mijn partij gaat te werken die het net als doel heeft, als uitgangspunt heeft, dat de bestuurlijke eenheid Friesland bestaan blijven had. Dus het CDA is net de FNP. Het wat oren tinkbeelden over hoe een oorhiet wezen wat in Friesland, wat een provincie wel doet, net doet, waar het geld om besteedt, waar het geen geld om besteedt. Er zitten wel verschillen in, maar er zitten ook een paar dingen wel overeenkomsten. En daar kun je wel heel goed in vinden. Je bent redelijk gelukkig bij de FNP in de college. Ja, absoluut. En het is een hele fijne gearwerking. En zelfs is er wel eens wat ik hier al even zelfs net vertelde. Jammer. Nee. Maar ik bedoel, het is net een koffieclub, het college van DS. We proberen hier wel Friesland een beetje de 21ste eeuw in te helpen. En ja, daar ben gewoon verschillen in visie. Maar een voorbeeld uit mijn portefeuille bijvoorbeeld is de breedbaan. Dat we net alleen nog een infrastructuur in Friesland hebben die door asfalt en beton gaat, maar ik glas. Zodat ze net in de Ronestadt hoesten wenjen om op de eerste rang te zitten. Daar hoest echt geen trijkertje in de FNP te zeggen. Want die zorgen ik wel dat het wenjen in Friesland gewoon volle beter van wordt. Zodat je de meesten niet haast. Maar je zegt dat de kernwaarden van de FNP dat die vrij goed overeind blijven binnen. Hè? Van meer citizenship van Friesland, universiteit, de gassenbrengsten en het regionale voeg. Dat weer punten die 55 jaar lang. Die spelen doel en die speel je ook nog altijd. Wij zijn dus de enige, wat dat betreft, provinciale partij. En in die zin is het eigenlijk wel knap dat ik als eerste landelijke dat jongen in heel Nederland voor het eerst dat een provinciale partij in een college zit. En waarom word je dus in een college? Dat is toch ik wel, omdat er toch een bepaalde draagvlak is natuurlijk in de provincie. Maar zeker ik, bestuurlijk jongen, van we kunnen misschien wel maar die partij, kunnen we dus misschien wel in een college vormen. Ik heb begrepen dat de vorige keer naar Oergang, omdat men de achterban van de FNP net vertrouwde. Nou, het is van mij en een van mijn taken om de zaak wat bij te houden. Ik weet niet dat het mij dat slag heeft, maar ik vind wel dat we heel in rieden wezen hadden. En wat we dus de meesten erop onzetten, dat we misschien net wat minder in het nijs binnen hoe de eerste of eerste de beste opmerking. Maar dat we dus dat we wel wat bereiken. Ik heb bij jou in de vastzitten van eigenlijk willen we wel voor jou eerst terug. Nou, ik moet zeggen dat het mij heel goed smaken had. Of smaak had, het is nou net die, maar dat ik wel vind dat wij hierin een heel soort malko beleefd hebben. En dat het ook heel goed ging is met deze coalitie. Dus wat dat omgeeft, ik vind dat het wel wat verslavend is. En wat dat omgeeft, dan zoek ik zeggen van FNP... Doch maar bij mij in het college. Ik denk dat wij een hele goede periode misschien ups en downs erop zitten. Johannes is een hele fijne collega. Zowel als persoon in de omgang als op de inhoud. We moeten maar zien wat de kiezer door hier zit. Nou, ik zou het net slim vinden om weer met deze partij en deze deputaire terug te gaan.